en op, af. Nog een keer en op, af. Nog een keer en op, af. Je moet er wel op, hè, want anders kun je er niet af. Ja, maar dit is niet erop, hè. Dat is een beestje doodtrappen. Nou, dames en heren, we gaan los. Kom maar, pak, we gaan maar vast. Ik weet niet hoe het uitkomt met dames en met heren. 1, 2, tja, tja, tja. 1, 2, tja, tja, tja. Probeer het dus op muziek. Ik vind douchen geweldig. Ja, dat voelt me wel helemaal jong, hè. En dat ik dan even alles om je heen viert. Je bent een rut, het is een goede beweging. Hè? En ja, sociaal natuurlijk. Hè? Cha-cha-cha hebben we net mij vroeger ook nooit Ja, leren. ik geloof wel, maar dat is lang niet. Dat is heel lang lien, dat is 50 jaar lien. Cha-cha, 1, 2, cha-cha, af, cha-cha-cha, af, cha-cha, af, cha-cha. We hebben 5 jaar geleden wij een landelijke award gewonnen. En dat was het project Mag ik deze dans verdoen? Dat was voor 60-plussers. En dat hebben we toen zo goed opgepakt samen met de gemeente Leeuwarden. Dat de Leeuwardenkrant zei, Sako, wij willen dat we een nieuw leven inblazen. Zij sluit zij. 1, 2, tja, tja, tja. En op, ah, tja, tja, en op. Er moeten meer mannen komen, want wij vinden het leuker om een man te douchen. Maar ja, wij douchen nou die hele. Zij is nou de man. Ze dacht het heel goed, hè? Ja? Ja, maar het is natuurlijk leuker als je alleen maar een man douchen kent. Dat is heel ongewoon, dus dat mag straks weer al leren natuurlijk. Maar als het net over kind, zak hem een doosje. En doosje is plezier. Maar natuurlijk net zo wel, de dame steeds meer leiding neemt. Ik nog op de doosvlier. Dat ken het. Kom op met die heren. Ja. We vregen alleen maar om gezellig te douchen. Nou, wat is het probleem? Ja, alleen het douchen, dat blijft erbij? Dat is. Nee, dat gaan we het nou net doen. Maar eerst maar eens een danspartner. Ik heb altijd de droom gehad om ooit op stijldansen te gaan. Dat kon net in het werkend leven van mijn man. Toen kwam dat net uit, maar toen hij minder werken ging, toen zei ik, en nou gaan wij volgens mij op dansles. En dat hebben we gedaan en het had op een dag van jou mij heel veel plezier. Ja. Ja. Dus jouw man die moest thuis maaien? Min of meer. Hij ging net zijn volle keus. Ja, van die verplichting, daar kom je er weer net onderuit. Hè? Uit, 2, ta, de tweede keer en dan eindigen in een New Yorker lijn. Nou, dat was hem. 5 jaar geleden zijn we, zoals gezegd, ben ik daarmee begonnen. En ja, daar komen er ook mensen alleen op af. En wat is het dan toch fantastisch om te zien dat we denk ik in totaal wel 5 nieuwe vriendschappen hebben zien ontstaan. Zag ik Griet ontmoet. En ja, we waren even, maar toen sloot de vonk toch hoor. Nou, we hadden een hoop plezier samen. En we dachten de Trollewiegen wel eens wat in een weekend. En dan hadden we een praatpaal. Mijn vrouw weer overleden. En mijn dag direct trouwens. Dus dan word je er door uit. Maar voort. En toen lees ik in de kranten van Sako. Dus vroeger had ik zo doen ze. En maar mijn vrouw ik wel. Ik denk dat moet wijzen. Nou, we hadden de koelen elkaar hier en dan met. Hè? Dus en we hadden hier elkaar ontmoet. En uit, 2, ta. En uit, 2, sta. Ik zat ook alleen en ik was heel depressief eigenlijk. En op een gegeven moment ben ik eruit gegaan en ik heb dus leuke mensen leren kennen. Je moet je weer aandacht besteden aan je haar, aan je kleding. Ja. Ja. Je moet op tijd ergens zijn. Ja. Er waren feestjes. Ik heb een hele familie bijgekregen van haar. Het is altijd het vervelende gedoe van dat mannen dan niet willen of denken dat ze het niet kunnen. En dat is onzin. Volgens mij is het onzin. Ze moeten gewoon komen. Die oudere mannen moeten gewoon komen. En de vrouwen komen vanzelf.